zorg om jou te laat gaan, maar ook je moet werk van taf dat je daar je was. Wat ze mij dier gezet, dit ik was lief voor jou, in verliep op jou, maar daar je was. Wat ze niet kon raak zien, ik heb mezelf verloren van hoe die mens wist voor iemand wanneer eerst mijn liefde kon raak zien. Maar dank je dat zij zo goede list voor mij geweest dat ik weer het op het tijd. Waar ze mijn happy place, en toen raakte ze mijn dark place. Dat is ook om ik, jou moet het gaan, net ik heb mezelf gevonden, nu kan ik weer volgens mij besluit te leven. Toen dat mij moest opgehouden wordt in mijn vraag wordt. Voel in gebeuren wat van mijn scores afgevallen. Nou kan ik weer met vrede slapen. Zonder bekommernis, leven is soft life. Wat ik hier in good times, wat beter is als een beat memories. Wat ze me gegeerd, Baba is niet eerlijk. Oeh, wie is die kan, say zij maakt me maar, wie is die kan. She used to be mine, I'm addicted to a nice time. Nou was het de demons, allergie, maar het tafta. Voelens laat me vloek, bij mijn gedachten zit me aan de kook. Nee, weet ik is niet perfectie, maar baby ik is worth it. Geef 10 out of 10, je moet sneller die ik klok het. Als ze hier voor attention, paardjes denk dat ze mijn mensen. Pull up in de mensen, of in de Benson. Weet je wat ze je zien, wat ik het doen op mijn mens. Pas op ora van me in een Lexus. Weet ik is nog jong, zo ik kan niet leven alsof ik is reckless. Ik is nog pijzen met mijn visions. Mami zegt, money moet opgeven nu. Die skarren wacht aan mijn vleeuw die opbraak. En ik zeg, oeh, wie is die kan, say oeh. Zij maakt me mal, wie is die kan. Zeg mij, wie is die kan. Zij maakt me mal, wow. Maak me mal, wow.